Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja, lieve mensen, wat is Tori Etaki zonder Tori Etaki? Dus dat gaan we vandaag weer opnieuw doen. En vandaag heb ik voor het eerst dat ik terug ga naar de motherland, naar de pride, naar de roots. Ik heb Junior Nyarko hier bij mij in de studio, die ook een Surinaamse tintje heeft. Hij is een Ghanese jongeman, maar de naam Ofori, dat zegt u natuurlijk wel wat, heeft natuurlijk ook een beetje een Surinaamse inborst. Hij is een jonge ondernemer die ons gaat meenemen in zijn reis naar het ondernemerschap. Maar ik ga natuurlijk vandaag ook een klein beetje kijken hoe we die connectie tussen Ghana en Suriname iets meer kunnen versterken. Junior, ETC? Ja. Ja, Boko? Boko. Ja, toch. Voor de mensen die niet weten wat ik heb gezegd, ik heb gevraagd hoe gaat het? Hoe gaat het? Ja, toch goed. Met jou? Met mij gaat het lekker, gaat lekker. Ik wist je zou komen, dus ik ben een beetje ik heb mijn kleding een beetje aangepast. Ja. Nou, Young blood. I see you shining. Ja, dat. Welkom bij Cultura TV bij Tori Etaki in de studio. Dank u wel. Ik heb begrepen dat dit je tv-debuut is. Ja, eerste keer een studiootje, dus ja, ik ben benieuwd man. Ja, nou ja, goed. Mooi dat we je op deze manier ook een podium kunnen geven. Zeker. Ik heb je aangekondigd natuurlijk als een jongeman die in het ondernemerschap zit. Waarin onderneem je? Ik heb zelf een onderneming op het gebied qua internetmarketing. Ik ben iemand die websites maakt voor mensen, die codeert. Ik ben ook op het gebied qua social marketing actief aanwezig. En ik ben zelf begonnen in de zorg. Voorheen was ik gewoon in de loondienst. Maar daarna ben ik ook op dat gebied zelfstandig ondernemer geworden. En vanuit daar heb ik die stapje gemaakt naar de internetmarketing. En ja, vanuit daar is het balletje een beetje gaan rollen. En wat doe je dan precies met internetmarketing? Volgens mij is je telefoon... Ja, klopt. je moet hem even op de stoel zetten. Maar ja, ga hem zelf uitdoen. Dan gaat mijn one-take reputatie. Ja. Heb je die high bij je? Die Amsterdam zei de host. Okay. Oh, had ik ook nog kunnen zeggen. Ja. Kan je? Ja. Ja? En maar je bent ondernemer. Waarin onderneem je precies? Internetmarketing? Oh nee, dat heb ik al gezegd hè? Wat is het? Oh ja, wordt geknipt, maak je geen zorgen. Wat houdt die internetmarketing dan precies in? Inderdaad, internetmarketing is een heel breed concept. Het is eigenlijk op het gebied qua webdesign houdt in dat je van programmering tot aan de websites, het gaat heel diep zeg maar. En met webdesign zou je ook kunnen bedoelen PHP, ik weet niet of je dat kent. Nee, HTML. niet zo. Ja. Het zijn eigenlijk codeernamen binnen zo'n website zeg maar. Je kan coderen, ja. Precies. Dus ja, internetmarketing gaat heel diep, maar dan ook echt heel diep. Zoals ik al zei, tot aan programmeren, tot aan websites, tot aan systemen opzetten enzovoort. Ja. Maar ik hou me op het gebied qua websites gewoon echt. Denk maar aan logo's, denk maar aan promovideo's, denk maar aan, je hebt een onderneming en je wilt verder gaan dan een locatie. Je wilt echt de wereld bereiken, zeg maar. Want tegenwoordig is alles social media. Ja. Tegenwoordig, een ondernemer zijn zonder een website is, ja, je staat bijna niet doen. Ja, je staat echt 1-0 achter. Ja. Dus vrij vertaald, jij helpt ondernemers of bedrijven zichtbaarder te zijn online. Precies. Dat doe je door middel van bijvoorbeeld webdesign en promofilmpjes en logo. Precies. Oké, en wat voor klanten heb jij ongeveer? Of maakt dat je niet uit? Dat varieert eigenlijk. De meeste klanten, toevallig had ik laatst een klant die was actief op het gebied qua auto's. Dus echt luxe auto's verhuren. En ook voor trouwerij, weet je, dan hebben ze voor 1 dag zo'n auto en dan kan je zo'n auto bij hun huren via de website. Of een andere klant die was actief op het gebied qua beveiliging. Die had al een bestaande website, maar die wou dat zijn website werd vernieuwd. Kijk, dat doe ik ook. Het is niet enkel van het beginnen, maar ook van hey, je hebt er iets, ik maak het alleen mooier. Ik maak het geavanceerder, ik maak het gewoon
Weet je, dat doe ik ook. Dus, Dan ga ik ga meteen even een brutale vraag stellen. We zijn hier bij Culturo TV. ja. Jij hebt een oog voor dingen, hè? Wat, stel je voor, ik zou zeggen, Junior, luister dan. Ik wil de website van Culturo TV wil ik naar de next level brengen. Hoe zou je zo'n gesprek aanvliegen? Ja, ik zou ten eerste je website bekijken. Want je moet begrijpen dat, kijk, ik neem zo'n televisie als voorbeeld. In de tijd 2012, 2008 was dit echt een moderne tv, zeg maar. Maar in de loop der jaren dan komen er nieuwere tv's, breder, geavanceerde systemen. Zo is het ook met websites. Als ik nu naar sommige websites kijk, denk ik van wow, jij loopt echt 10 jaar achter. Nee, echt serieus. Ook gewoon op het gebied qua styling, op het gebied qua... Ja, ik wil niet te veel in codetaal gaan praten, waardoor ik mensen verlies thuis. Maar ik kan aan een website zien van hé, je loopt echt een beetje achter. En waarom is dat erg eigenlijk dan? Omdat we leven nu in een tijd, alles is nu snel. Als jij bijvoorbeeld een bedrijf hebt en je bent een timmerman, dan moet je in 3 seconden kunnen vertellen wat je bedrijf doet. Want we hebben een korte spanningsboog. Alles moet meteen, alles moet begrepen worden. Je moet niet de hele lab tekst en mensen moeten gaan lezen. Mensen zijn niet meer van die tijd. Nu is alles gewoon snel. Ik zie, er is een knop, ik heb een klus in mijn huis, die is stuk, ik heb een timmerman nodig. Maak het gewoon duidelijk voor mensen. En daardoor verliezen mensen heel veel conversies. Gewoon heel veel. Omdat het te veel of te lang is. Ja. Dus je kijkt dus ook naar hoe snel... Hoe meet je dat dan, de responsiviteit van een website dan? Ja, dat hangt ook van de doelgroep af. Bijvoorbeeld Culturo TV is op het gebied qua wat meer Suriname gerelateerd. Dus daar valt het nog wel mee. Ik bedoel, die zijn nog... Ik wil niet zeggen die zijn nog niet echt daarmee... Ik wil niet zeggen dat ze zijn niet daarmee bezig, maar als je kijkt naar vooral de jongeren, TikTok, Instagram, je swipe en alles moet snel gebeuren. Als je iets bestelt, moet binnen de volgende dag al geleverd worden. Dus we leven in zo'n maatschappij waarbij alles moet snel gebeuren. Maar aan de hand van een bepaalde doelgroep kan je wel zeggen van oké, dat maakt minder veel uit dan iemand die bijvoorbeeld een timmerman is of weet ik veel op het gebied qua... Omdat de doelgroep wat groter is, bedoel je? Precies. Okay. En je trekt ook meestal jongeren aan, weet je. Die vallen dan ook onder een doelgroep. Bijvoorbeeld mensen die een studio hebben, weet je, die iets gaat stuk of zo. Ik noem maar een voorbeeld. Oké, dus je zegt van als je een gesegmenteerde doelgroep hebt zoals de Surinaamse gemeenschap, dan hoef je daar iets minder hard in te werken. Maar hoe kan je dan toch je waarde laten doorklinken dan binnen zo'n situatie? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik zou ten eerste kijken, wat willen we bereiken? Ja. Want kijk, ik kan een website naar een heel ander niveau tillen, dat kan. Maar de vraag is, ja, wat bereik je er inderdaad mee? Dus ik zal de persoon die... Dan ga je op weg helpen. Ja? Meer bereik. Meer bereik, oké. Dan zou ik ten eerste naar je website kijken op het gebied qua, komt je boodschap over? Is het duidelijk? En als dat klopt, dan gaan we naar stap 2 en dat is Google. Nou, Google, als jij bijvoorbeeld, je bent je sleutel binnen vergeten. Het eerste wat je doet is, je gaat niet naar Facebook, je gaat niet naar Instagram, maar je gaat naar Google. Je zoekt een sleutel, ik ben mijn sleutel binnen vergeten, help, weet je, zoiets, typ je dan op Google. Je ziet dan een service, zo van hey, wij breken je deur open binnen 24 uur of binnen een uur staan we voor je deur, we breken het zo open. Dat zou het tweede stap zijn. Ik zal je presenteren bij Google. Want Google is een van de platforms waar de meeste ondernemers zich in bevinden, omdat er is zoveel vraag. Die Google is duidelijk, maar wat zou je dan op Google doen? Wat is dan het eerste? Moet ik dan denken aan een advertentie? Of Ja, moet ik denken... zeker. Ja, zeker. Dus ja, op Google is het enkel, je kan ook op YouTube adverteren, maar op Google is echt meer ondernemingsgericht. Want daar heb je echt bedrijven die noem maar op, slotenmakers tot aan fietsenmakers, tot aan, het is zo breed concept en je hebt heel veel mensen die op Google zitten. Er is zoveel verkeer. Ik was laatst ook op een locatie en we spraken ook met we hadden het gewoon over onderneming enzovoort. Hij is iemand die zich meer bezighoudt op het gebied qua tafels verhuren
enzovoort, enzovoort. En ik zei tegen hem van, hé, maar vind je niet dat de concurrentie daar nogal hoog is? En hij zei, luister, het feit dat er veel concurrentie is, betekent dat er veel vraag is. En dat heeft mijn mindset helemaal veranderd. Omdat voorheen dacht ik van, je moet iets hebben waar niet heel veel mensen mee bezig zijn. Maar zodat je onderscheidend bent. Precies. Ja. Maar het feit dat er heel veel concurrentie is, laat zien dat er heel veel vraag is. En daarbinnen onderscheidend zijn. Precies, dat klopt. Dus dat was voor mij echt een openbaring van wauw, dat is diep, man. Dus dan zou je willen weten, waarin is Cultura TV onderscheidend ten opzichte van bijvoorbeeld andere Surinaamse programmeringen? Precies, dat is een hele goeie, want ook bijvoorbeeld een van de vragen die ik stel aan mijn klanten is, geef eens een vergelijkbare website. Geef eens een website waarvan je denkt, wauw, daar wil ik komen, weet je. Okay. En dan analyseer ik die website en dan bekijk ik van oké, hoe pakt die website dit aan? Hoe pakt hij dat aan? Hoe pakt hij, want het enige manier hoe je het best kan leren is gewoon naar je concurrentie te kijken. Van hoe doen zij het? En je kan het alleen maar beter maken. En waarom hebben ze jou nodig en niet zoiets van, hey, ik kan het zelf ook wel doen? Ja, kijk. Google advertentie, kan ik zelf ook. Waarom heb ik jou daarvoor nodig? Als we praten over Google advertenties, het kan, maar uit ervaring weet ik ook dat Google is ook een bedrijf. Ze zijn ook gewoon uit op geld. Dus als je niet weet hoe je de instellingen goed moet instellen, dan zullen ze zoveel mogelijk geld van je nemen wat niet nodig is. Dus je bespaart kosten? Precies. Dus, en ook, ja, je moet er ook verstand van hebben. Ik bedoel, soms kom ik op locaties, sommige mensen weten niet eens, als hun muis het niet doet, denken ze van, hé, hoe moet ik dit? Denk ik van, ja, het zijn gewoon kleine dingen, weet je. Okay. Maar je moet het maar net weten. Dus 1, het zijn kosten en 2, je moet maar dat verstand hebben, weet je, om jezelf daarin te navigeren, zeg maar. En heb je dan als internetmarketingbedrijf ook dat je, ik kan me voorstellen dat een ondernemer zegt tegen jou, maar hoe ga jij mij kunnen garanderen? Of waaruit blijkt dat de kans heel groot is van slagen als ik met jou in zee ga, om bijvoorbeeld meer zichtbaarheid te krijgen? Nou, kijk, wij zijn wel heel transparant op het gebied qua niks is zeker. Omdat, ja, kijk, wij proberen zoveel mogelijk vanuit onze kant te doen om jouw zichtbaarheid te geven. Ja. Maar soms vinden mensen zich in een bepaalde doelgroep, het is gewoon lastig. Het is gewoon echt lastig. Als ik een voorbeeld kan bedenken, bijvoorbeeld, laat me mij als voorbeeld nemen. Bijvoorbeeld webdesign. Er zijn heel veel bedrijven die zich daarmee bezighouden. Maar die ene drempel wegnemen bij mensen om echt, want ja, als je het praat over website, het is niet een klein bedrag, zeg maar. Het is echt je praat echt over geld, weet je. Dus je moet in staat kunnen zijn om die mensen te kunnen overtuigen van, hey, ik kan het, weet je. Dus die drempel is soms nogal hoog, maar je moet toch wel die persoon kunnen zijn van, hey, geef ons het vertrouwen, wij kunnen het. Ja. En dat kunnen niet alle bedrijven. Maar hoe doe jij dat? Wij, als ik ons als voorbeeld moet nemen, dan is het meer van, wij maken eerst een conceptwebsite. Dus wij bespreken eerst wat je wil bereiken. Zonder te betalen? Precies, zonder te betalen. Een conceptwebsite, dat bestaat slechts uit 1 pagina, maar je ziet heel goed waar het naartoe gaat en wat het uiteindelijk kan worden. En wij vragen ook... Maar mag ik daar een vraag tussendoor stellen? Want ja, zeker. Is dat niet gevaarlijk dat ze dan met dat concept naar een ander gaan, die het goedkoper kan doen? Nee, omdat, kijk, het kan, maar wij geven gewoon slechts 1 pagina. Dus je zou kunnen zeggen, het is 10% wat we geven. Okay. Maar de 90% moet die andere partij dan ook zelf aanbouwen, weet je wel, aanmaken enzovoort. Okay. Dus nee. Maar om terug te gaan naar je vraag, het tweede wat we ook doen is, we vragen een aanbetaling. We vragen niet meteen betaal 100%, maar betaal 45%. En de resterende betaal je pas wanneer je helemaal tevreden bent. Dus zo... Die slim. Zo heb je ook een beetje regie, weet je. Van oké, nee, ik ben nog steeds niet tevreden. Ja. Ik vind dat je dit nog anders moet doen. Dat is echt wel geen probleem. En dan manoeuvreren wij ons gewoon daardoorheen, zeg maar. Ik heb daarin nog wel een andere vraag. Want hoe zorg jij ervoor dat jij dan zeg maar... ik ga niet zeggen dat je... Zou je zeggen dat je de beste bent in je vak?
Masapemba no sheng. Begadoti no sheng na tampum fuiala. Zou ik zeggen dat ik de beste ben in mijn vak? Jawel. Kijk, het klinkt heel... Ja, niet als je het kan staven. Ja, weet je. Maar, als je kan zeggen van, hé, daaruit blijkt dat ik de beste ben, dan is het niet erg, toch? Ja, kijk, weet je, het is... Omdat, zoals ik al zei, webdesign is heel breed. En ik ben niet in alles gespecialiseerd, want je hebt ook bepaalde codeertaal, dat is JavaScript. En op dat gebied kan ik nog heel veel leren, zeker. Maar ik heb ook gewoon partners die me daarin kunnen bijstaan. Dus zij zijn wat sterker daarin, zodat ik, als ik een project heb, maak ik het vanuit mijn deel waar ik sterk in ben. En het andere deel waar ik minder sterk in ben, geef ik aan hun. Van, kan jij me hierin aanvullen, zeg maar. Dus partnerschap is heel belangrijk op dat gebied. Dus ja, niemand is een eiland, zeggen ze, weet je. We hebben elkaar gewoon nodig en zo probeer ik ook, te vragen. Je verzamelt, zeg maar, van verschillende disciplines de experts en dat maakt dan... Ja. Want op het moment dat ik een ondernemer ben en ik zeg ik wil iemand hebben die me daarbij kan helpen. Hoe kan ik dan als leek het verschil zien tussen een goede internetmarketeer en eentje die zich alleen maar uitgeeft als een goede internetmarketeer? Dat is een hele goede vraag, maar dat kan je als klant, tenzij je er zelf verstand van hebt, bijna niet zien of je komt er pas laat achter. En de reden om dat te zeggen is omdat, kijk, internetmarketing, en dan praten we nu op het gebied qua websites. Hè? Ja. Als we praten op het gebied qua website, een website, meestal als je naar een website ziet, zie je de voorkant. Je ziet niet de achterkant, dus de codeertaal en hoe alles gestructureerd is enzovoort. Dat zie je niet. Maar zodra je de website hebt en je gaat alles een beetje testen nadat hij is opgeleverd en sommige dingen functioneren niet, dan denk je van dit werkt niet, dat werkt niet, dat werkt niet, dat werkt niet. Maar dit klinkt als een mooie kans voor jou om verschil te kunnen maken. Ja, zeker. Maar we zijn ook gewoon heel eerlijk, want je hebt ook klanten tussen zitten die oneindig veel blijven vragen van dit en dat, dit, dat. Dus we proberen wel onszelf daarin te beschermen van we stellen heel duidelijk jouw doel en wat je wil bereiken heel goed op papier van dit is wat je wil, dit is wat je van ons vraagt en dat leveren wij. Als er binnen die doel of wat je van ons vraagt iets ontbreekt, dan vullen wij aan. Maar je gaat niet, nadat je een website hebt gebouwd, ga je nog meer dingen vragen als ik wil nog dit erbij, want dan maak je gewoon misbruik, weet je. En daarin proberen wij ook onszelf daarin te beschermen, weet je. Dus natuurlijk, we proberen wel onderscheid te maken van andere concurrenties, maar soms moet je ook realistisch zijn naar soms klanten, want soms je geeft ze 1 vinger, ze nemen je hele hand. Maar soms moet je ook jezelf beschermen. Maar je doet het altijd in klantvriendelijkheid, weet je. Je probeert ze altijd gewoon zo goed mogelijk te woord te staan, maar soms is het wel lastig, zeg maar. En heb jij op je eigen website ook bijvoorbeeld een soort van portfolio of een credential report waarin mensen kunnen zien wat je al gemaakt hebt en zo? Ja, tenminste niet. Wij hebben zelf ervaringen van mensen waarbij ze een reactie hebben achtergelaten voor wat ze vonden van onze service. Dat alleen al is al een overhaaltechniek, weet je. Want mensen komen op de website, zien verschillende mensen rapporteren van ze hebben een geweldige website voor me gemaakt enzovoort. Dat alleen al is al een soort van verkeer die je naar binnen brengt. Maar wij bieden ook klanten dat aan als ze erom vragen. Als het proces zo ver komt dat ze denken van maar ik wil wel nog meer zien van jullie. Dan zeggen hier heb je een website die we hebben gemaakt of die we kunnen maken. Dus, en dat komt ook een beetje terug bij het conceptwebsite die je stuurt. Dan krijgen ze ook een goed beeld van dit is wat het uiteindelijk wordt. Maar we zijn een beetje creatief geweest op dat gebied. Het valt ons op dat de concurrenten nemen ook heel veel dingen over, weet je. Dus, gaat snel, hè? Ja, dus je kan een goede website hebben gebouwd en dan nemen ze alles van je over waar je zo hard aan hebt gewerkt. Dus we proberen daar op dat gebied ook een beetje creatief te zijn van hoe gaan we daarmee om, weet je. Maar het is naar de goede kant op. En ik ben nog wel even benieuwd. Bedankt trouwens ook voor je uitleg. Ik bedenk me dat ik trouwens nog 1 vraag heb daarover. Ja. Wat ik soms wel eens zie bij websites. Je hebt zeg maar het kliksysteem. Dus ik kom op een homepage met een menu met opties waarop ik kan klikken.
Maar ik zie ook wel eens websites waarin je, als je scrolt, dat je alles zo ziet. Persoonlijk vind ik die laatste niet prettig. Omdat ik zoiets heb van, joh, ik word helemaal duizelig van al die informatie. Ja. Dus ik neig zelf meer naar een traditionele website. Klik, daar moet ik zijn, wat is daar te zien. Maar jij als internetmarketingdeskundige, wat dient de markt beter? Ja, maar dat is wat ik ook in het begin zei. Het hangt echt van je doelgroep af. Want kijk, zoals ik al zei, de Surinaamse gemeenschap is gewoon het oude gewend. Gewoon simpel, niet te druk, niet te wild, niet al dat poespas enzovoort. Dus gewoon simpel. Maar als je kijkt naar misschien een gemiddelde Nederlander, die wil toch wel wat zien. Die wil niet zo'n simpel. Die denkt van oké, ik wil wel naar iets kijken, ik moet het vertrouwen. Ik moet denken van oké, zij zijn een echt bedrijf, weet je. Die niet alleen website leveren, maar die ook in staat is om aan hun eigen website te werken. Dus het hangt echt van je doelgroep af. Het hangt echt van je doelgroep af. Want iemand die in de 60 zit, die gaat echt niet kijken van hoe zit zo'n website in elkaar enzovoort. Die wil gewoon begrijpen van oké, wat moet ik doen? Op wat moet ik klikken? Hoe kan ik mijn doel bereiken? Heel simpel. Nee, die snap ik. Maar ik kan me voorstellen dat op een telefoon het prettiger is om te scrollen zo. Maar als je achter een desktop zit of een laptop, dat scrollen via laptop, die voel ik niet. Oh, serieus? Oké, ja, dat kan. Daar verschil. Omdat, weet je wat het is? Je wordt overladen en overspoeld met content. Je wilt eigenlijk heel snel, heel simpel weten, wat is dit, wat kan ik ermee en waarom zou ik het moeten gebruiken? Toch? Ja, ik heb websites gemaakt voor mensen die... Het is bijna onmogelijk om dat te kunnen doen. Omdat, bijvoorbeeld, ik had laatst ook een klant die hield zich bezig met auto's. En dat kan je heel moeilijk. Het kan wel, maar dan is het zo beperkt. Omdat die persoon leeft op dat gebied dus auto's. Maar ja, wat ik voor hem heb gemaakt is zeg maar... Je kon de verschillende auto's zien. Je kon zien waar hij gevestigd is. Je kon zien, dat had een mooie intro ingebouwd. Dus het kan wel, maar voor sommige bedrijven denk ik van... Ja, het vergt toch wel wat meer dan een simpele pagina, heel simpel. Nee, ik denk dat bedoel ik niet. Ik bedoel, de homepage... Moet dat een pagina zijn waar alles staat van als je dit wil weten, klik je daarop. Als je dat wil weten, klik je daarop. Of wil je dat alles wat je wilt weten op dezelfde pagina staat en dat je scrolt er doorheen. Ik vind het echt een soort van jungle waarin je schreeuwt in de hoop dat iemand je hoort. Die tweede bedoel je toch? Ja, nee, daar ben ik het absoluut mee eens. Nee, je moet dat sowieso echt kunnen scheiden. Anders ziet het er echt niet uit. Nee, echt 100%. Maar ja, die website heb je ertussen, weet je. Maar dat bedoel ik, soms kijk ik naar websites en denk ik van... Het kan echt beter, man. Het kan echt beter. Maar ja, ik hoopte dat jij als expert kon zeggen van... Hey, die spanningsboog... En laat ik het zo zeggen, als presentator weet ik, mensen houden hun aandacht niet lang vast. Ik moet om de 30 seconden moet ik iets doen waardoor een kijker denkt van... Hé, maar wacht even, waar gaan we nu naartoe? Dat weet ik omdat ik in dat vak zit. Jij als deskundige op het gebied van internetmarketing, ik dacht dat jij misschien ook inzicht had in van oké, wat dient de mens van nu met een korte spanningsboog beter? Is het voor hun handiger om alles op één pagina te hebben, scrollen, zodat je gewoon sneller er doorheen bent? Of kan je gewoon klikken waarbij de browsetijd en het opladen ook tijd in beslag kan nemen? Hooguit 2 of 3 seconden, maar toch. Ja, ik hoor dat ook vaak, dat laatste wat je zei, de browsertijd. En kijk, ik persoonlijk, ik hoor uit onderzoek komt er naar voren dat mensen daar echt last van hebben. Maar uit de praktijk heb ik het minder meegemaakt. Dat, weet je, maar dat ben ik. Okay. Maar er is echt een onderzoek op gedaan en mensen vinden dat soms echt fijn, weet je. Dat je niet 5 seconden moet wachten, weet je. En ik denk, wat is 5 seconden? Maar in de praktijk, weet je, uit onderzoek blijkt wel dat mensen dat erg waarderen. Om terug te komen naar het eerste vraag die je stelde. Ja, ik snap wat je bedoelt. En ik zou het zeker ook aanraden. Maar ja, hoe leg je dat op een goede manier uit? Ja, ik persoonlijk ben het helemaal met je eens, daar niet van. Maar het is uiteindelijk de klant die het bepaalt. Ja, tuurlijk. Ja. Dus soms kijk ik naar een website en ik maak die website, denk ik van... Ik zou het liever zo doen, maar als zij het op die manier willen, denk ik van ja,
dan, zolang jij blij bent, dan ben jij blij. Maar je adviseert het ze wel? Zeker. Okay, prima. Maar uiteindelijk hebben zij de doorslaggevende factor, weet je. Ik maak geen website voor mezelf, zeg maar. Oké, ik hoor je. Nou ja, je hebt dus een overtuigende presentatie gegeven van jou als ondernemer en hoe jij je product verkoopt. Om nog even iets meer over jou te leren. We hebben al gezegd, je bent van Ghanese afkomst en de naam Ofori draag je met je mee. Maar ik weet ook dat je op een andere manier verbonden bent met een Surinamer. Ja, klopt. Mijn vrouw is Surinaams. Ja, dus ik ken de Sopropo, Heer Heri, Betawiri. Wat is je favoriet? Wat is mijn favoriet? Ik denk toch een nasi. Gewoon een simpele nasi, sausje erbij, kip, gewoon heerlijk. Gewoon wat voor saus? Gewoon pindasaus. Nou, die is ook heerlijk. Maar meestal als je overkip maakt, dan blijft er een beetje saus over. Die reactie hier. Wanneer je over eten praat met de Surinamer, dan krijg je dat. Als u het niet gehoord heeft, op de achtergrond werd gericht. Maar nasi, gewoon een simpele nasi met overkip. Nee, maar echt. De Surinaamse keuken is de beste keuken ooit. Nou, echt, soms denk ik was een keer naar Roemenië gegaan en hun eten was echt minder. Maar ik dacht bij mezelf, sterven ze eten nu een Surinaamse gerecht. Wat denken ze dan? Denken ze van, wauw. Weet je, ik kan me niet... Roemenen? Ja, want ik had echt hun eten gezien en het zag er heel raar uit, weet je. Maar dan denk ik van, als ze die Surinaamse eten, denken ze niet van, wow, wat... Nu pas eet ik, weet je. Soms denk ik dat echt van, nu pas eet ik. Maar ja, het is maar echt Surinaamse keuken, beste keuken. Beste keuken. Nee, echt. Nu heb ik ook honger gekregen, dankjewel. Nou ja, waar kunnen mensen jou volgen? Als ze denken, Junior vertelt zinnige dingen over de internetmarketing, waar kunnen ze je vinden? Je kan mijzelf vinden vanuit mijn eigen website. Het is www.dewebsiteman.nl. De websiteman.nl. Lekker Nederlands. Nee, toch? En je kan gewoon altijd, contact opnemen. Er staat ook een telefoonnummer op, je kan altijd bellen. En we helpen je graag in jouw onderneming om zoveel mogelijk uit je onderneming te halen. Dus geef ons een kans als je behoefte hebt aan een website. Oké. Is er nog iets van social media waar je op staat of is het gewoon alleen nog de website? De websiteman heeft zelf wel social media, maar ik persoonlijk ben probeer alles down te houden. Ja. Zelf geen LinkedIn enzovoort. Dus het is echt mijn verkeer. Daarom, als ik alleen al LinkedIn erbij zou hebben, zal extra verkeer zijn. Maar het feit dat ik al opdrachten krijg, dat laat zien dat ik weet wat ik doe, zeg maar. Oh, oké. Dus zelfs zonder LinkedIn kom jij gewoon rond. Oké. Ja. Alright, helemaal goed. Dankjewel. Heel veel succes met de website. Als je nog met de baas gaat praten over Cultura TV, laat ons weten. Als u vragen heeft over een website of als u een onderneming heeft waarvan u denkt van nou, die kan ik wel naar het volgende plan tillen. Denk aan deze jongeman. Hij is een Ghanese jongeman, maar hij heeft toch wel Surinaamse verbroedering hier en daar. De naam Ofori zit in zijn spirit en hij is met een Surinaamse vrouw getrouwd. Junior Nyarko was hier, de websiteman. U bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Mr. Pebble Banger.
Zyla-Care is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation them.